Oké, ik wil even de drum set fills wil ik behandelen. Ik heb er, wat hier staat, voorlopig nog 5 staan. Ik zal ze even doornemen. Nummer 1. Je speelt 2 keer op je snare drum, 2 keer op je hoge tom, 2 keer op je mid tom en op de vierde tel speel je 1 keer op de floor tom. De handzetting staat er ook bij. Met de handzetting bedoel ik ook welke hand slaat wat. Rechts, links, rechts, links, rechts, links, rechts zie je daar staan. Als ik tel 1, 2, 3, 4 krijg je 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ik heb er nu dus 4 keer achter elkaar gespeeld. De volgende is dus nummer 2. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Dus je speelt 2 keer op de snare drum, 2 keer op de hoge tom, 2 keer op de mid tom en 2 keer op de floor tom. Nummer 3 speel je op elke tel een crashbacken. Laat ik even deze pakken. En de bassdrum speel je op de eerste tel, op de derde tel en de snare drum op de tweede en de vierde. Dus je wisselt de bassdrum en de snare drum weer af. Dus dan word je als volgt. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. 4. Dan zie je op de eerste tel speel je 2 keer de snare drum. Dan op de tweede tel 2 keer de hoge tom. Dan spelen we niks op de mid tom. We gaan gelijk door naar de lage tom. 2 keer ook. En op de laatste tel speel je maar 1 keer. En dan op de bassdrum en tegelijk een crash. Dus zo. Dus tel ik hem langzaam. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. De laatste, nummer 5 voor voorlopig. Zie je dat op de eerste tel, de tweede tel en de derde tel maar 1 keer wordt gespeeld op de crashes. En de bassdrum wissel je af. Dus ik tel even de eerste 3 tellen. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Dus dat is heel eenvoudig. En in de vierde tel speel je 2 keer op de crash. En als ik dan tel 4, dan speel je op de 4 de crash en de snare drum. En op de je, op de 4, de crash en de bass drum. 4. Oftewel is de hele tel op de vierde tel. 4. Dus in zijn totaliteit, met alles bij elkaar, ik doe hem heel langzaam. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ja?